Goeie en welkom bij het muzikale Dwarsplein van Friesland. Je hoort mij optredens van Stips Goulding, fantastisch duo. De band Sidequest en aangespoeld volk en een bijzonder verhaal over de Tweede Wereldoorlog en de kast. Ja, lekker begin toch even van deze nieuwe aflevering van Noorderwien. Behoorlijke harde gitaren, maar een leuke band. En jonge mensen, we jou ze graag een podium natuurlijk ook in deze aflevering van dit muziekprogramma. Straks bij een bijzonder verhaal van de kast en de Tweede Wereldoorlog. Wat doen we verder? Nou ja, zoek maar even naar dit optreden van een nieuw duo. Ze zijn al even 2 jaar bezig, maar toch. Er komt een album uit, een single. Zit al hier wel op de streaming. En ik had toen Stips Goulding. Robert-Jan Stips, die kennen we van de Golden Earring, van Nits, van Super Sister. Ja, krijgt een nieuw album uit. Maar met Jane Goulding had hij een heel nieuw project te pakken. Dit is het, live in Noorderwien. Is a danger. Love is sweet. Love is a contract, a sacristy. Love is a novelty that makes you fall asleep underneath the walnut tree. Love is perfect blind.
killer bee. Love is a secret, a daydream maybe. Love is a clock, killing time. Love is reckless and it's always on your mind. Always on your mind. Love is a highway. Love is the truth. Love is eau de vie, a chain reaction. Love is an ocean full of seed. Love made you. Love made me. Love is not a hiding place. Love comes with an open face. Love is the best thing ever seen. Love is blue, never green. Love is a wild card, no guarantee that instantly love will set your heart on fire. Then again, a road of love is slippery. Without love, you might as well end up in misery. 'Cause love, they say, is all you need. All you need. Een nieuwsgierig project is van een geweldige muzikant, laten we eerlijk wezen. Hij zit in de eerste jaar van de Golden Earring. Nits is hier ook al eens een keer west in deze studio overigens. Maar goed, hij trof dus Jane Goulding. Straks het verhaal van deze twee meisken. Om er een heel mooi en nieuwsgierig en vooral heel sfeervol muzikaal project van te maken. Nou, dat verhaal krijg je maas. Eerst een oorverhaal. Ja, het komt er voor natuurlijk. 4 en 5 mei. En de verhaal over de Tweede Wereldoorlog. Misschien ken je met Venemewel, Struikelsteen of Stroffelstien. Ik wel neemt. Er is een muzikaal project omheen verzonnen, een landelijk project. In elke provincie wordt er een verhaal verteld over een van de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog. En in Friesland is dat verhaal eigenlijk verteld door de kast. Er komt een noemer van u, die is intussen al online. En het verhaal gaat over een Roma-famke, neemt Beatrix. Ze wennen in Holwert en had de oorlog net oerlibben. Het verhaal opdienen terug de kast, vertolkt in de noemer. En filmen terug Herman Sielstra. Ze zwalken terug het noorden, van dwarp naar dwarp en stad. Verzin daar wat stworren, een plak wie neer een feest. Ze strutsen del in Holwert, een stipke op een kaart. Wie winter 38 en koud daar bij het waard. Ze wien om en jochen, zo'n benenheid en mem. En zij wie in verwachting en zwier van het 8e ben. Het nummer gaat over een Roma-famke, Beatrix. En die is geboren in 1938 in Holwert. Ja, op een wenwijnkampje. 5 dagen na had Beatrix, het prinseske Beatrix, bijna is 31 januari. En zij is ook verneemd naar Beatrix.
En die lutsen mij wegwijn door heel de provincie. En op dat moment in 1938 toen stier de familie in Holvert. Sis wat die zei verkeerd. Wat die zei verkeerd. Bostek, je mensen kwetsen. Dus ik ben naar een nabestaande West, Annie Mirjas. Die werkt nu bij Hogeveen. Zij is echt bij de ontleding van het Stientje West in Holvert, dat werd in 2018. En ik had Vestkijk Jerlitten. Mijn idee erbij is dat er een vioolsolo in moet, om het meer naar het Roma te brengen. En nou, toen hebben ze Jerlitten en toen gingen ze er helemaal mee akkoord en ze vond het hartstikke mooi. Maar waarom wien ze minder, nog minder haast als niet? Wie het ras, kom op, vertel mij, wat dien ze verkeerd? Het bensje wie een famke, een wondernij bekend. Verneem naar een prinseske, toekomstig koningin. En ik is er gewoon net bij dat de ene meis de oren dat ondocht. Nee, dat is voor mij net een buffetje. Ja, dat is eigenlijk net uit te leiden, want ze winnen net één is minder. Maar op een gegeven moment weer de situatie aan, dan worden ze helemaal boeten sluiten. En dan kan dit soort dingen gebeuren. En dat is heel erg, want het had net één het recht om het leven van een ander mensje te beschikken. Ze wie Roma famke, een blomke op een klaar. En eerst zo'n wijtje, net op die maait iets tijd. Maar waarom wie ze minder, nog minder haast als niet? Wie het haar ras, kom op, vertel mij. Sis wat die zei verkeerd. Wat die zei verkeerd. Uiteindelijk is zij 6 hier geworden. En toen waren zij oppakt bij de grote zigeunerrazzia 16 mei in 1944. En een paar maanden later, in begin augustus, ben zij vergast in Auschwitz. Maar wanneer ben je minder, nog minder haast als niet? Waar had het recht een meeske te lieren naar de deur? En we spelen dit hier ook weer op bevrijdingsfestivals, hebben we eigenlijk alle jaren dingen. Maar op een of andere manier komen dit soort verhalen nou nog dichterbij. En moeten we dat zeker, moeten we daar aan denken en alert op wezen. Het is van alle tieren, wat hield dit weer op mij? Joet wil ik haar bedenken, het blomke op een klaar. Helplessly hoping her harlequin hovers nearby, awaiting a word, gasping at glimpses of gentle true spirit. He runs, wishing he could fly, only to trip at the sound of goodbye. Wordlessly watching, he waits by the window and wonders at the empty place inside. Heartlessly helping himself to in bad dreams, he worries, did he hear a goodbye? Or even say hello? They are one person, they are two alone, they are free together, they are for each other. Stand by the stairway, you see something certain to tell you. Confusion has its cost. Love isn't lying, it's losing a lady who lingers.
saying she is lost and joking on hello. They are one person, they are two alone, they are free together, they are for each other. Aan praten we even met mij. Tony Tingen en Jean-Paul de Boer. Prachtig mooi hoe dat bij elkaar past. En zeker in dit muzikale duo. Aangespoeld volk. Straks zal ik nog even spelen. En het verhaal natuurlijk van deze muzikanten. Ja, die draaien al even een tijdje mij. Kijk, ik zie ze van mijn volgende gasten. Zeker die ene, dat is Robert-Jan Stips. De oor is Jane Goulding of Goulding. Dat zeg ik aan even vrij hoe ze het precies uitspreekt. Maar je beiden zijn een nij duo begonnen. En ik dacht bij mezelf, meneer Robert-Jan Stips, heb je het nog niet druk genoeg? Eigenlijk wel, maar dit is zo leuk. Ja. Ja, dit is echt volkomen nieuw voor mij en heel verfrissend. Een totaal nieuw gebied qua... Het is geen nits, het is geen earring, het is gewoon Stips Goulding. Het is een samenwerking tussen Jane en mij die vrij spontaan is begonnen. We ontmoetten elkaar en ik vond haar stem te gek. En ik vond het raar dat ze alleen maar backing vocals deed. Zal ik misschien songs voor je schrijven? En vanuit daar zijn we samen gaan werken. En dat is nu veel meer een samenwerking geworden dan dat ik alleen maar songs voor haar zou schrijven. Dus we gaan het spelen ook, toeren en we komen uit met een album. Fantastisch. En er is al 1 nummer gepubliceerd. En jullie gaan ook nog een tweede nummer vandaag primeuren in deze uitzending. Daar ben ik heel blij mee. Je hebt het over songs, maar het zijn ook wel wat soundscapes. Hè? Het zit er wat tussenin. Ja, dat is altijd wel een beetje bij mij, toch? We zijn niet anders gewend. Ja. Maar ik moet zeggen dat in het begin waren we uit op een soort van radionummers. Gewoon die goed in de radio zijn. Maar we kwamen steeds meer terecht in sfeervolle nummers. Dat is eigenlijk nu meer ons ding geworden. Naast dat we gewoon ook wel zo nu en dan uitpakken. Maar inderdaad, ja, dat zijn toch dingen die ons samen gewoon heel goed liggen. Hoe ontstaan de nummers eigenlijk? Grotendeels bij mij als ik met de hond wandel. Loop je dan neuriënd of zo? Ja, op een gegeven moment dan valt er een eikel uit een boom en op je hoofd en dan krijg je opeens een idee. Maar heb je ook mensen die dan naar je kijken van die meneer, hij begint in zichzelf te praten? Ja, ze kennen me daar een beetje. Okay. Ja, dan heb je hem weer. Ja. Maar wat is dat? Riedeltjes, akkoordjes, sfeerbeelden dus? Voornamelijk zinnetjes. Of waar een nummer over zou kunnen gaan. En die muziek die komt altijd heel onverwacht. Ben je met iets totaal anders bezig en dan opeens speel je iets en dan denk je, oh, eigenlijk is dit wel leuk, een goede kern voor een song of zo. Ja. Maar het valt allemaal niet te plannen. Nee, dat moet ook niet. Creativiteit, alsjeblieft, nee, dat komt al te veel uit computers tegenwoordig. Waar je wel weer gebruik van maakt. Hè? Dus ja. Dat idee moet wel in die elektronica voor jou passen, hè? Ja. Ben je veel aan het sleutelen met geluid, sounds? Nogal, ja. moet ik bekennen. Maar ik wil het niet zo nerderig doen, zeg maar. En ik wil ook wel dat het muziek is. Gewoon niet alleen maar sounds. Want tegenwoordig in feite kan je op een knop drukken en je zet iets aan en dan heb je een mooie sound. Ja. Maar dan nog er muziek mee maken. Dat is, het menselijk maken, om het zo te zeggen. Ja. Ben je in dat opzicht bang of juist niet voor AI? Nee, helemaal niet. Nee. Laat maar komen. Ja. En ik ga er ook gebruik van maken. Maar op een leuke manier, hoop ik. Ja, is dat ook niet de kracht van de mens om het even bijna filosofisch te maken? Dat je weer aan de haal gaat met onze eigen uitvinding? Ja. Ik hoor veel angst bij mensen ook, hè? Ja, maar ze waren ook bang voor de auto's. Dat ze 15 kilometer per uur reden. Ja, ga liever met paard. Ja. Dus ja, ik ben heel benieuwd wat daarmee mogelijk is. Ja. Er komt van alles uit. Ondertussen ben ik nog met Super Sister bezig. En nieuw werk. En goed, druk genoeg, wat ik al zei. Maar hier ga je echt wel tijd en heel veel moeite en energie in steken. Hebben we al gedaan. Ja. We zijn inmiddels al 2,5 jaar bezig. Ja. Maar ligt er al veel klaar op de plank dus? Het album ligt klaar om uit te komen. Maar het duurt tegenwoordig even voordat het vinyl klaar is. Dus het komt eigenlijk pas uit in begin juni. Maar we hebben wel zeg maar 3 singles willen we daarvoor uitbrengen. En vandaag is de heugelijke dag dat wij onze tweede single uitbrengen.
Mag ik het straks even aankondigen. Even over het album, wat is de titel? Het album heet Love and Affection. Ga ik even naar de buurvrouw. Ja, ik moet het even vertalen, dames en heren. Dag Jane. Dag. Ja, ik denk dat de bofvrouw. Ik bof inderdaad. Ja. Ja, en buurvrouw is buurvrouw bij ons. Oké. Weer wat geleerd. Ik heb eens even in jouw biografie omgeneuzeld. Ik denk, ja, ze heeft al heel veel gedaan. Maar dan kom ineens Robert-Jan Stips tegen. Dat is toch een ander verhaal, hè? Nou, precies dat. Heel veel gedaan. Klopt, heel veel backing vocals. Met Heel veel projecten, hè? Heel veel projecten, heel veel plezier ook. En 3 jaar geleden op het Haags Beat Festival in het Zuiderpark zat ik in een samengestelde band. Waar ik ook mijn man Koen heb leren kennen. En daar leerde ik ook Robert-Jan kennen. Dus dat was een topdag voor mij. En dan ga ik allemaal op dezelfde dag ook nog? Allemaal op dezelfde Serieus? dag. Ja, serieus. Dat is life-changing, noemen we dat, hè? Nogal, ja. Voor mij in ieder geval. En dus een goede klik ook met Robert-Jan. En dus we hebben contact gehouden. En als dan Robert-Jan Stips aan je vraagt... zal ik liedjes voor jou schrijven? Dat was het eerste plan. Yes. Dan zeg je geen nee. Dus, maar goed, dan komt er wel een tweede stap. Ja. Dan moet je het in een samenwerking gieten. En moet de verhouding ook weer een beetje 50-50 worden, denk ik. En dat lijkt me ook wel weer ingewikkeld. Ja, ik heb me in het begin wel heel bescheiden opgesteld. En dus Robert-Jan Stips gaat liedjes voor mij schrijven. Ja, dus ik zeg maar niks verder. Ik zeg, nou precies dat. Ik zeg maar niks verder. Ja. En dan mag je zo nog even aan hem vragen of dat veranderd is. Maar nee, zonder dolle... nee, maar ja, jullie maken iets creatiefs en hij komt met het idee. En dat moet toch ook door jouw filter heen van je muzikaliteit. Ja. Dan moet soms ook even schuren, denk ik. Hè? En je hoeft niet ruzie te krijgen, maar even botsen. Je eigen mening erop plakken. Nou, je kan het niet beter verwoorden. Ik begin als coach gewoon. Dat is dus dit. Dit is gebeurd en aan de hand. Maar met heel veel positiviteit en blijheid. Want we hebben het heel erg leuk met elkaar. Dus we hebben ook heel veel zin om dat album uit te brengen. En op tour te gaan door het land. Volgens mij spelen we nog niet echt hier in Friesland. Hè? Gaat hierna helemaal gebeuren. Oké. Hey, was dit jouw muziek al? Sfeervol, redelijk elektronisch. Ja, dat is wat anders dan ik bij de projecten van jou zag. Precies, dat dus helemaal niet. Maar was het jouw smaak al? Nee, niet direct. Nou, we zijn ook op een andere manier begonnen. De nummers zijn ontstaan en veranderd in de loop van de tijd... omdat dit ons beter leek te liggen. Maar dus... Vanaf het begin, vond ik het heel spannend. Was niet mijn stijl. Ik ben meer van de stevigere werken, rock en blues. Dus dat was wennen, ja. Goed, nu staat de samenwerking, komt er een album aan, tournee dus. Ja. Dat is ook wel even... Want ja, in de studio met elkaar dingen ontwikkelen... is weer wat anders dan op een podium. Lawaaiig publiek, krijg ze maar eens stil. Ja, dat. Spannend? Maar heel spannend, maar ook vandaag. Dit was echt onze vuurdoop om het meteen voor de camera. Maar ook voor publiek. We hadden wat leuke gasten van de band die straks komt. Maar ja, heel spannend. En vanavond... Jellem staan we. Ja. Dus daar gaat het ook echt gebeuren. Pas de muziek, we hebben een hele mooie vlakte daar. Het mooie open Friese landschap. Mooi kerkje. Ik laat me helemaal verrassen, ja. We gaan nog heel veel van jullie horen dus. Ja, graag. Even die nieuwe single komt vandaag uit. Hoe heet die? Time After Time. Okay, hartstikke mooi. Jesse, hartstikke. Ik heb nog één waarom nee. Robert-Jan. Nou ja, helemaal los dus. Album uit. Dat laat zich nog even op zich wachten. Het moet op vinyl. Ja. En dan heb je er een prachtig muzikaal verhaal bij dus. Ja, zeker. Het is echt een heel mooi album geworden. We kwamen er al werkend achter dat we inderdaad 1 kant love en 1 kant affection ook hebben. Dus een beetje Joe Jackson manier. Niks mis mee. Ja. Heel kort dan nog even. Super Sister, ook helemaal los? Ja, ook een nieuw album. Ja. Net klaar, net uit. Nancy Never Knew. Ja, het wordt overal goed ontvangen. Daar ben ik heel blij mee. Ook wel het is niet nacht en dag verschil hè, met dit.
Nou, Klein beetje? ja. Nee, met Super Sister probeer ik ook... Heel sfeervol, hè? Ja, maar ik probeer daar met zeg maar meer de jaren 70, 60 instrumenten te gebruiken. Dus weinig echt synthesizer. En dat geeft toch een heel ander beeld gelijk. Totaal anders. Ja. En nog met de nits op pad? Dat gaan we doen. Eind dit jaar, of tenminste in oktober, spelen we een Carré. Gewoon één flinke avond spelen dan. Want we moeten even toch een redelijk koest houden, omdat Henk toch wel zijn ziekte houdt toch wel in dat we niet het hele jaar door kunnen blijven toeren. Maar vanaf oktober gaan we weer dingen doen. We spelen ook in een fantastische zaal in Brussel iets later. En in 26 gaan we in het begin een toertje doen met de Nits. Terug naar dit. Yes. Zet het in de agenda, want ze komen echt Wonder Friesland. Ja, Stips Goulding, zeg ik het zo? Ja, dat wordt gekregen. Ja, hartstikke mooi. Album komt dus in juni uit. De tweede single komt wel op Spotify, neem ik aan te staan. Ook, ja, over alle streams. Staat er nu. Helemaal digitaal. Ja. Hartstikke mooi. De business nog eens een keer. Live in Noorderwien. Inderdaad, mij de nieuwe single. Friendship was young when I said something wrong. It was the first time I ever got crazy. I shouted and screamed. Should never have happened to me. How low can you go? It's amazing. And time after time, our love was still young when we did something wrong. The first time we ever got crazy. We shouted and screamed like I never could dream. How low could we go? It's amazing. And time after time, I do regret my words. Time after time, wish we could live and repair in reverse. Live and repair in reverse. Time after time, wish we could live and repair in reverse. Time after time. I found you again. Now we are more than just friends.
It's me. Sing. There's a lake of tears behind my eyes, a sad souvenir of years gone by. There's a lake of tears I should have cried. And I wonder if I'll ever see this lake running dry. There's a valley of love behind my smile. I never got across, no matter how hard I try. It's not in my nature to give up fast. But when I take a first step, there's always someone who walks away with the rest. You see, my compass getting confused when the needle keeps pointing away from you. That's when my brain box blew the fuse, waking me up from dreaming all day. Whoa, all day. That my love would ever be approved by you. There's a lake of tears behind my eyes. Don't act so surprised, you know the reason why. There's an ocean of faith hidden in my heart. It was waiting for you. Now there's a whole lot of pirates on the move. You know my mind was getting confused. My soul started singing the blues. More than ever down inside, a lake of tears behind my eyes, behind my smile, behind my everlasting pride, behind my eyes, behind my smile, behind my everlasting pride. Behind my eyes, behind my smile, behind my everlasting pride, behind my smile, behind my eyes, behind my everlasting pride, behind my eyes, behind my smile, behind my everlasting pride. A lake of tears, a lake of tears, a lake of tears behind my smile. Bijzonder optreden, ja, van Stips Goulding. Zie ik het van alle even op de streaming. Er staan intussen dus 2 singles online. En wat Robert-Jan Stips zelf wel even vertellen. Het album komt in juni uit, dus we horen ze in de gaten. En ik hoop dat ze zeker nog weer eens deel komen. Aan het begin van het programma hebben ze al even zien. De jonge gasten van SideQuest kreeg een mailtje van Daan, die de drummer. Die zei, kunnen we net eens even deel komen? Ja, natuurlijk. Maar nou, Daan, maar stoet even uitlezen. Want waar is het mij nou? Nou, ik heb een bandje van uit Utrecht. Ik kom uit Friesland, maar de jongens verder uit Utrecht. En wij hebben jazz en pop gestudeerd. Maar wij zijn een SideQuest begonnen. Ja. En dat is deze. Is iets anders, hè? Dat is echt totaal wat anders. Maar het is wel te gek. En we hebben allemaal de muziek vroeger geluisterd en nog steeds. En we dachten, we gaan hier gewoon muziek maken en spelen met z'n allen. En dat werkt best goed. Let's play some rock and roll. Precies, ja. Dit is een strakke gitaar, hè? Ja, alles ja.
En dikke drums, dikke bassen. Ja, het klinkt gewoon dik. Want hoe zit het dan met die oorlogsmuziek soort? Doen daar nou wel iets mee of is dat echt verleden tijd? Nee, zeker. Dit is een van de vele bands waar we allemaal in spelen. Maar wel een uitschieter qua genre, denk ik. En de rest zit wel een beetje in de jazz- en pop wereld. Maar dit is een lekkere uitschieter. Ja. Lekker man. Stel even de band voor. We hebben op bas Dirk. En de Plant. Ja. We hebben op gitaar en zang Tom. En op lead vocals en gitaar Alex. Ja, volgens mij heb jij Corvée, want jij zou een groen blouseje aandoen, maar dat heb je dus, ben je vergeten of zo? Nou, het was niet een... Zo doen, een beetje dan. Ja, dan klopt hij. Dan klopt hij weer. Ja. Nou, het was niet een... Rumble in the Jungle dit. Ja, precies. Welcome to the jungle. Het was geen geschreven dresscode, dus... Dan hadden ze wel een beter kunnen communiceren. Ja, ik sloop hem nu helemaal. Ik val helemaal uit elkaar, joh. Ja, goed. Nou ja, we plakken jou wel weer aan elkaar. Dankjewel. Hoe voelt het als Plant te leven? Ja, dat ging wel prima. Wanneer kwam de bas in jouw leven? Toen ik 13, 14 was. Okay. Ja, ik wou eerst gitaar spelen en toen veranderde dat langzaam in bassen. Oké, dus de eerste liefde was gitaar, maar je denkt ik wil toch iets met strings. Ja, en het slappen en de funk dingen, die vond ik leuk. Dus ik wou toen een basgitaar hebben in plaats van een gitaar. En ook voor jou, dit is eigenlijk een soort uitstapje qua muziek, want pop en jazz is... Ja, nou die muziek wel altijd heel leuk gevonden, maar het is wel de enige band waar ik dit soort dingen mee speel, ja. Ja, lekker. Goed. Beginnen we dan in de collega's staan. Wie heeft die bedacht, die mascotte? Ja, nou, dat wordt ons artwork. Bij wie ligt hij vannacht in bed eigenlijk? Nou, wij hebben dus een cadeau gegeven aan een vriendin van ons. Oh. En dat is die beer. En die heb je meegejat? Ja. Oké. En zij is nog steeds... Ja. Al 2 keer. En je noemt me nog steeds een goede vriendin? Ja, ik wel, maar... Hey guys, jullie band klinkt super strak. Dus dit is niet even op een vrijdagmiddag bedacht en uitgevoerd. Hier zit wel degelijk een idee achter, denk ik, of niet? Is dat met die intentie ook een beetje bedacht? Of niet? Ja, absoluut. Wij hebben, denk ik, een jaar of 2 geleden ruim dachten we willen gewoon een punkprojectje. Ja. En we kenden Green Day van vroeger, al die live platen kenden we gewoon van binnen en buiten. Toen dachten we gaan het gewoon doen omdat het leuk is. En dat is ook zo. Het is echt heel leuk. Jullie zijn van ik ga even de oude lul uithangen. Hebben jullie nog iets met bands als The Exploiteds, Dead Kennedys of zo? Of zeggen jullie je kennen we niet? Ja, Dead Kennedys ken ik wel. Die ken je Ja. Ik film me zo'n oude lul zo langs. Ja, te gek. Pistols, hebben jullie daar nog? Ja, absoluut. We hebben zelfs een cover een keer gedaan live van de Pistols. Anarchy hebben we gedaan. Ja, daar begon het al. Ja, dat is echt te gek. Ja, goed. Maar jullie, maar hoe serieus is het? Ja, het is serieus, want de nummers klinken goed doorgedacht. Maar moet dit het worden of zo? Ga je hier echt serieus mee aan de slag? Want jullie zitten allemaal in verschillende bands dus. We gaan wel hier serieus mee aan de slag, ja. Zeker weten. We hopen dat het wat wordt. Zeker weten. Komen er dingen uit? Want er stond al wat op Spotify, zag ik. Zeker weten. Er staan nu 4 singles op Spotify. Er komt binnenkort een EP uit van 7 nummers. En we zijn alweer door aan het schrijven naar aan het volgende album. Maar die is eigenlijk al af. Maar de eerste moet nog uitkomen. Ja. Zullen we zeggen tot de volgende keer dan? Nou, heel graag. Ja. Heel graag. Nou goed, ze ben nog net helemaal clear. Wij gaan nog even terug hier. Maar SideQuest, live in Noorderwien.
Ja, toffe, jonge band. En Ian Fries is voor mij al genoeg om dit soort bands uit te nodigen hier in de studio. Sidequest, ik hoop dat ze weer eens even komen. Ik maak een volledig album. En ik moet zeggen, ja, het is van dik hout. Het is een beetje Green Day-achtig. En daar hou ik eerlijk zijn we van. Maar ik hoor een woord van wat rustiger noemers. In dit geval heb ik even 2 heren uitnodigen die al een paar hier mij draaien in de muziekwereld. Tony en Jean-Paul. De ene de boer en de andere Tinger van achternaam. Ik begin maar even met Tony. Ja. Want hoe lang bent u al in de wereld van de muzikanten bezig? 55 jaar. Holy. Waar begon het mij? Maar de band Cockroach uit Frencher. Ja. En toen was ik 15. En toen zei de buurjongen tegen mij... er is nog een bandje die zoekt een zanger. Volgens mij kan jij wel aardig zingen. Ja. En ik zei, nou, ik kan het proberen. En die jongens waren allemaal 4, 5 jaar ouder dan mij. En toen zeiden ze van, nou, je bent geslaagd. Ja, dat moest mij er aan. Dus nummers van Jimi Hendrix, The Who, Focus, ja, dat soort werk. Ja. Maar meestal het echte motief hier natuurlijk de famkes van die kwaliteiten. Maar hoe dat een beetje? Ja, dankzij dankzij die band, ja. Ja, zo werkt het toch? Doe ik zo'n verhaal of net? Nee, het is mij heel normaal gegaan wel. Ja, hè? Ja. Nou ja, dit weer vrij normaal, toch? Eigenlijk wel. Indruk maken, hè? Ja, dat zonder meer. Hoe lang bist u al? Nou, eigenlijk vanaf mijn 12e. De brugklas, man. Christian, hè? Het begint vaak toch van jongs af aan. Ja, ik zat in een gelukkige omstandigheid dat de muziekschool in Snits, daar was een muziekleraar, die heet Leeuwe Toren. En ja, voornaamd muzikant, maar ook directeur van het conservatorium in Grijns. En op dit moment is hij bezig bij Theatersneek. Maar die man had een vooruitziende blik. Ja. En in die tijd, dus heel wij de jaren 20, joeg hij les om muzikanten in bandformaat. En dat was uniek. Ja. Dus wij stapten niet binnen met die vervloekte blokfluit. Nee, wij konden meteen aan de slag. Ja. En dat was een geweldige motivatie. Ja. En het is eigenlijk mijn hele leven een beetje terugsiepeld. We hebben wat een puntje had dat wat minder muziek weer, maar later, dan was je zogenaamd een herintreder. En dan is het vuur nog heviger. En dan komt Tonytje in? Ja, en ja, we zijn buren. We wonen bijna op Oude Beeldiek en Westhoek. Ja. We komen er beiden net vandaan. We zijn er beiden aangespoeld. Dan hebben we gelijk de naam van u. Aangespoeld volk, hè? Aangespoeld volk. Ja. En dan zijn we buren. Dat klinkt heel dichtbij, maar het is toch 2 kilometer tussen nu. Ja, maar hij maakt de Prodde Harry, hè? Die mag ik net dichterbij hebben. Dat zou ik je vertellen, dat scheelt een stuk. Nou. Ja, dat is de stereo. Dat is beeld wel fantastisch. Ja, absoluut. Het waait ook altijd voort. Ja, we kennen lawaai maar wat we willen. Maar we kregen juist wel een telefoontje van de Vlambasis. Wij winnen te lood. Ja, hè? Ja, ze konden een vliegtuig in het jaar. Zo, houden we zo. Tony, en dan geen bij elkaar zetten en gewoon lekker musiceren dus. Ja. Is het zo simpel? Ik had een advertentie op muziekbank of zoiets, muzikantenbank. Ja. En toen reageerde Jean-Paul. Hij zei, volgens mij wonen we vlak bij elkaar. Ja. Hij op Oost, ik op West. Zo noemen we dat, Westhoek, Oosthoek. En nou, we zijn inmiddels al 8 jaar al samen. Ja, the time flies. Ja, en het gaat nog steeds super. We hebben nog steeds een aantal optredens staan. Vorig jaar hebben we een cd gemaakt met een stuk of 4, 5 nummers. En nou. Je hebt elkaar mooi terug. Ja. Het gaat lekker. En ik vind het gewoon leuk dat je hem er binnen. Gewoon, kom maar eens even de elke keer maar even lekker spelen. Je hebt door het covers, gaan we nog eigen werken van hem? Nou ja, we proberen het wel eens even. Ja. Maar ik vind dat zo verschrikkelijk slecht dat ik zelf wat schreef. Dus ik is gewoon te kritisch. Ik leen het maar van aan. Dat ben hele mooie noemers maken. Wie weet komt het ooit nog eens een keer. Maar voorlopig leunen we even op al het moois wat gemaakt is. Is dat puur op gevoel of een soort criterium? Ja, het criterium waar wij met zitten. Zien we met z'n tweeën en 1 gitaar. Dus alles is een beetje dun. Dus als een nummer staat in een hele mooie geproduceerde setting, moeten wij hem klein maken. Maar wel zorgen dat de essentie overeind blijft. En dat is onze uitdaging. En daar hopen we in te slagen. Lekker spelen dus, zo'n een cd'tje. Ja. En lekker uitwaaien op het beeld, hoor. Plezier. Ja. Plezier. Voor onszelf, plezier voor de mensen die naar ons luisteren. En lekker analoog plezier, dat vinden we fijn. Bij die intentie meisje we dit programma gewoon noffelijke muzikanten uitnodigen. Je hebt jonge mensen die al heel lang meedraaien. Mensen die heel symfonisch binnen en horen mij een gitaar. Nou ja, luister maar eens naar aangespoeld volk live in Oorwien. She came down from far away and smiled at me.
In one moment I found out how love can be. Then I realized that she had gone again. I've just lost somebody. She let me dream. Thought I knew that it would ever happen this way. I'll be here until she will return one day. Even though I'm dreaming, she must appear again. I've just lost somebody. Please let me dream. She came down from far away and smiled at me. In one moment I found out how love can be. Then I realized that she had gone again. I've just lost somebody. Please let me dream. You say you will love me if I have to go. You'll be thinking of me, somehow I will know. Someday when I'm lonely, wishing you went so far away, then I will remember the things we said today. You say you'll be mine, girl, till the end of time. These days such a kind girl, they're so hard to find. Someday when we're dreaming, deep in love, got a lot to say, then we will remember the things we said today. Me, I'm just a lucky guy. Love to hear you say that love is love, and though we may be blind, love is here to stay, and that's enough to make you mine, girl. Be the only one. Love me all the time, girl. We'll go on and on. Someday when we're dreaming, deep in love, got a lot to say, then we will remember the things we said today. Me, I'm just a lucky kind. Love to hear you say that love is love, and though we may be blind, love is here to stay, and that's enough to make you mine, girl. Be the only one. Love me all the time, girl. We'll go on and on. Someday when we're dreaming, deep in love, got a lot to say, then we will remember the things we said today. Then we will remember the things we said today.
Ja, ik hoop haast elke uitsturing wordt dat we jong talent graag een podium bieden. Maar dat geldt natuurlijk ook voor oldschool muzikanten als deze beide heren. En ik zie ik mijn proto respect. Hè. Tony Tinger dus en Jean-Paul de Boer mij aangespoeld volk Joert te gast in deze aflevering van Noordwien. We gaan nog een live nummer van hem klaar te staan. Middels de band Sidequest. Maar eerst maar even bedankt voor het zien. Voor het hartje. We zijn er alle dagen, werkdagen op de radio. We zijn er online. En we natuurlijk ook op televisie elke week. Anders zoals nou. Dit is het nog een keer. Sidequest live in Noordwien. Second in, I will